Interpol e Comitê Organizador do Verão Olímpico 2016 na Rio de Janeiro firmou um acordo ontem à noite na Colômbia para garantir a segurança e vigilância na tour e facilidade. Luiz Fernando Correa, diretor de segurança e Verão, avisa que o convênio está relacionado com proteção de marca, falsificação de entrada na facilidade deportiva, betna ilegal e muito mais. Assim, está nota mais de corrupção no Verão Olímpico. E na Guardian Group FATA, tomou lugar conferência de prensa para explicar de Street Soccer International Championship, que tomou lugar já domingo arriba ao parking lot de Guardian Group FATA. Essa aqui tomou lugar arriba de domingo 27 de outubro, arriba e parqueerplaats de Guardian Group. O motivo de nos aporte na deporte de street soccer está quadra com a responsabilidade social para a qual nos companhia Guardian Group está sostener. Entre outros, promover e sostener atividade deportiva em comunidades para vir mais ativo e viva saudável. Además, street soccer é um deporte fácil para praticar e principalmente em barrio e entre jovens. Talento não está descobrir sem distinção de raça, religião ou situação social. Para amplificar mais enquanto o que vai suceder, me quero passar a palavra via Skype na senhora Clemence Ross, que é presidente da Fundação de Street Soccer Aruba. Ja, dit toernooi is heel erg belangrijk voor de gemeenschap van Aruba, voor de ontwikkeling van de jongeren. En ik ben er heel erg blij mee dat Guardian sponsor is geworden, hoofdsponsor van dit toernooi. Het is ontzettend mooi om te zien hoe jongeren zelf initiatief kunnen nemen, zelf sportief kunnen zijn, dingen voor de community kunnen gaan doen en zichzelf verder doorontwikkelen. Een straatvoetbaltoernooi is geschikt voor iedereen, voor jongeren die plezier willen beleven. En ja, dit keer in het toernooi zijn ook echt goede voetballers te zien. Maar ook op scholen kun je natuurlijk fantastisch sporten. En dit toernooi sluit uitstekend aan bij alle doelstellingen die er zijn om de Arubaanse community, om de gemeenschap verder door te ontwikkelen. Het wordt een internationaal toernooi. Er komen teams uit Suriname, er komt een team uit Curaçao, uit Bonaire. Er komt een team uit Nederland dus, dat zijn de Street Kings. En dan 2 teams uit Aruba die gaan strijden om de Open Arubaanse Street Soccer Kampioenschap 2013. De 26e. Op de 26e oktober om 10 uur 's morgens tot 1 uur 's middags is er een kliniek bij de Guardian achter. Daar is iedereen welkom. Alle categorieën jongens en meisjes vanaf 6 jaar tot aan 30 jaar zijn welkom om daar te komen voetballen, om street soccer te leren kennen, om clinics te krijgen van de teams die aanwezig zijn uit Suriname, Nederland, Bonaire, Curaçao en natuurlijk ook van Jonathan Lake en van David Abdul. Também um adoro de street soccer visita diferentes escolas para uma clínica, também está aqui para uma clínica de street soccer aqui com o grande final do dia 27, se não está na gostam de futebol de caia, mas não está visa, a mira final aí na Guardian Group FATA.